We zitten hier in een wijk met een enorme beweegachterstand. Dus laten we nou iets bedenken wat aan zou kunnen slaan om mensen, vooral senioren, aan het bewegen te krijgen. Enthousiaste mensen die al sporten als ambassadeur uit te nodigen om anderen mee te nemen. Enthousiasme is natuurlijk aanstekelijk. Heb je een bepaalde drempel om te gaan sporten of te bewegen? Wat heeft het opgeleverd? Nou, voor de mensen een stuk gezondheid, waarbij naast het sporten ook het sociale aspect belangrijk is. En voor Eibernest als facilitator van het hele gebeuren een nieuwe leven. Wat het sportinitiatief ons gebracht heeft, is het vergroting van het aantal leden. Doordat wij met het sportinitiatief zijn gaan samenwerken, hebben we op meerdere plekken binnen de wijk bekendheid gekregen. Waardoor we inderdaad iets meer aantrekkingskracht krijgen. We worden iets meer bekend in de buurt. Mensen kunnen ons sneller vinden. Daar heeft de vereniging heel veel profijt van. Nieuwe leden is altijd goed. Waardoor je steeds stabieler wordt en waardoor je toch wel wat bestaansrecht blijft houden. Alle Hagenaars moeten kunnen sporten en bewegen. Het Haag Sportinitiatief helpt daarbij. Heb jij een goed idee om mensen in jouw buurt aan het bewegen te krijgen? Stuur het idee in en maak kans op maximaal 10.000 euro om jouw idee werkelijkheid te maken. Op een gegeven moment word je gepensioneerd, dan ga je achter de geranium zitten. Dat bevalt me helemaal niet, dus ik denk ik moet wat gaan doen. Je doet met z'n allen wat, hè? Het is teamverband en dat spreekt mij aan. En vele anderen ook denk ik, alleen veel te weinig mensen maken er gebruik van. Ik zou willen zeggen, als mensen een idee hebben, treed buiten je comfortzone. Laat je niet beperken door allerlei programma's die al bestaan. Doe je eigen ding, stip op de horizon. En met veel enthousiasme en betrokkenheid met andere partners samen te werken, kom je heel eind. Doe ook mee met het Haag Sportinitiatief. Kijk op denhaag.nl/sportinitiatief.